something for you lately. And I am trying so hard to just stay cool. Oh man, I think I might be going crazy. Oké, ik ga dus vloggen. Een maand lang, elke dag een dagvlog. Ik dacht, waarom ga ik het niet gewoon een keertje proberen? Bij wijze van spreken, als dan dit gebeurt er als experiment. Dit gebeurt er als je een dagvlogger bent. Ja, ik ben gewoon benieuwd hoe het is, hoe het voelt. Of ik misschien vloggen ga leuk vinden. Want meestal vind ik vloggen niet zo leuk, omdat ik dan denk van... Wat heb ik nou voor interessants te vertellen of te laten zien? En zeker natuurlijk in deze periode. Maar goed, zeker dagvlog specifiek vind ik vaak wel leuk om naar te kijken. Van specifieke personen dan. Dus ik ga het gewoon proberen. Ook wel een beetje om, ja, als oefening voor mezelf. Om wat minder kritisch op mezelf te zijn. Want ik heb heel vaak tijdens het filmen al dat ik denk... Jeetje, wat een shit video wordt dit. En dat kan ik echt niet gebruiken als ik elke dag een video moet maken. Dus het is een goede oefening om gewoon, ja, niet tijdens het maken al de hele tijd kritisch te zijn. In deze dagvlogs ga ik me focussen vooral op een beetje, ja, een beetje duurzamer, bewuste leven. Dus ik laat je ook gewoon vooral veel zien over, nou, kleine dingetjes die ik doe op gebied van, ja, duurzamer leven. Dus, en nu begin ik met een kopje koffie. Die inmiddels al koud is geworden. Maar ik heb hem even opgepiept in de magnetron. Wie doet dat ook? Dat is gewoon perfect. Je hoeft echt je koffie niet weg te gooien. Overigens drink ik helemaal niet veel koffie. Dat lijkt misschien nu zo. Maar ik drink misschien 2 keer per week of zo. 1 of 2 kopjes. En dat is eigenlijk vooral voor de gezelligheid. Omdat ik dat gewoon dan gezellig vind met Max. In het weekend in bed. En dat is gewoon mijn favoriete moment dan. Met alle poezen op schoot natuurlijk. Over poezen gesproken, daar hebben we er een. En daar zit Boter. Dit is echt zijn favoriete plek tegenwoordig. Dan kan hij mooi lekker naar buiten gluren. Houdt hij de wacht. Hij voelt zich helemaal het mannetje hier. Ik zie dat hij ook alweer een plint... Ja. Een plint heeft losgetrokken. Super nice. Die plant... Heeft trouwens ook wel een beetje tender love in care nodig. Butter! Oh, ben je toch een knappe poes? Met een hondenkin. Dat zie je zelfs als je van boven filmt. Dan is het wel erg hoor, met je hondenkin. Ik zit hier nog steeds met mijn draken. Daar nog 2. En ik heb net dit gemaakt. Deze tekening in Procreate op de iPad. Want ik denk dat ik dit dus ga gebruiken voor een soort van mijn leader. En dat doe je heel simpel. Ik heb gewoon deze foto genomen. Wacht even hoor. Nou, zo zie je het een beetje. Deze foto genomen en dan de lijnen omgetrokken. En ingekleurd, bij wijze van spreken. Dus, dan krijg je... Het is niet echt mijn beste werk of zo. Maar voor nu vind ik het wel eventjes prima. Het is een beetje een rare dag qua eten, want ik heb, het is nu 1 uur, ik heb een stuk van een koek gegeten, want die hadden we nog en dat moet op, dus dan eet ik dat. Ook al is dat niet per se waar ik dan trek in heb, maar ja, anders moet ik weggooien, dat kan helemaal niet. Maar nu begin ik toch honger te krijgen, dus ik denk dat ik een broodje ga maken. Ook dat eet ik niet vaak, maar dat moet ook op, dus... Zo bepaal ik eigenlijk altijd alles wat ik ga eten. Gewoon wat moet op. Niet heel spannend. Nou, deze yoghurt moet nog meer op. Dus daar ga ik wat vegan eiwitpoeder door doen. Voor extra eiwitten. daar doe ik nog appel doorheen. Kaneel. Beetje pindakaas. En lijnzaad. Heel belangrijk. Je baard zit in de weg, hè, Furby. Kijk, Max is er ook. We hebben hier trouwens allemaal meubels staan.
opeens. Want die komen uit het kantoor van Max. Want dat was een... hoe noem je het ook weer? Dus eigenlijk, want die heeft Max allemaal betaald. Pff, hoe noem je dat nou? Antikraak. We hadden een antikraak kantoor. En nu niet meer. Dus nu staat het hier. Maar het is eigenlijk wel gezellig. En de katten vinden het ook zo gezellig. Meestal als katten hun buik laten zien, dan willen ze helemaal niet dat je dat aait. Dan is het gewoon een teken van dat ze je vertrouwen. Maar Furby, die vindt dat wel fijn, hè? Ja, Furby maakt het allemaal niet uit. Nou! Niet de Furby. Ze is weer geschoren een tijdje terug, want anders dan is ze een grote klitbal. Maar de maantjes houden we altijd intact en dan is ze net een leeuwtje. Ja, ik zit nog steeds hier. Vet iets grappigs meegemaakt net. Ik moest net een filmpje maken voor een casting voor iets. En gewoon een voorstelfilmpje. En dat moest ik naar een bepaald telefoonnummer sturen. En ik kijk naar die naam. En ik denk, ik ken die naam. Heel hard denken. Heb ik dus echt 100 jaar terug bij diegene een fotoshoot gehad. Toen ik een prijs had gewonnen vanwege de Otto modellenwedstrijd. Kijk nou, ik heb die foto opgezocht. Wat een fucking puppy ben ik. En met die windmachine erbij, dat was natuurlijk toen helemaal de shit. Hoe klein is de wereld dan weer, toch? Oh, kijk nou. Ik krijg net iets binnen. En het is amazing, denk ik. Het is een cadeautje. Oh my god. Oké, dit is zo vet. Ik heb dus van Masha en Gregor een cadeautje gekregen voor mijn verjaardag. En het zijn 5 van deze fantastische glazen bakjes voor in de koelkast. Waar je natuurlijk dingen in kan bewaren, eten en opbergen. En hier ben ik zo blij mee. Ik zat dit namelijk laatst al... naar te googelen. En toen heb ik het niet gekocht. Ik weet niet alsof ik het wist. Ik ben hier zo blij mee. Echt. Als jullie kijken, massa kijken. Fantastisch. Oké, ik heb geen zin om te koken. Of nee, ik heb wel zin om te koken. Ik heb geen zin om boodschappen te doen. Dus ik ga iets maken met... allemaal dingen die ik gewoon nog in mijn kast heb staan. Rijst met satésaus. En seitan. En linzen. En nog een restje groente. En nog wat dingetjes. Niet super spannend, maar redelijk voedzaam. Nou, het is uiteindelijk een soort hele rare nasi geworden of zo. Met vegan ei. En het is echt een rotpan. Want hij bakt gigantisch aan. Maar dat gaat zo daarbij. En dan heb ik nog pindasaus. Oké, het is een beetje een raar gerecht geworden. Maar het is wel lekker, toch? Op zich, Max? Ja. Denk jij dat ik ooit een keer hetzelfde heb gemaakt? Als in dat ik ooit... Nee, ik heb de afgelopen 10 jaar niet 2 keer hetzelfde gegeten. Oh, dit is lekker. Dan moet je volgende keer precies zo maken. Volgende keer. Geen idee meer hoe ik het dan heb gemaakt. Oh, dat is niet eens. Jawel, want ik kook altijd met restjes en zo. Ook al weet je het wel, dan verweiger je het gewoon. Nou ja, zeg, wat is dit nou? Even, ik wil het toch even proberen. Kijken of ik die courgette niet beter kan vervangen met suikerspin. Nou ja. Ik heb trouwens heel slim van mezelf, vind ik. De pindasaus in dit potje gemaakt. Glazen potje. Als we dan over hebben, dan hoef ik alleen maar de deksel erop te draaien. En dan kan het de koelkast in. Wie heeft ooit pindasaus op? Yoga! Ik zou zeggen, wel te rusten. Ik ga nog even lezen. Ik lees momenteel Krabben van Milou Delen en Daan Borrel. Het gaat over... feminisme, onder andere. Tot morgen!